Wat het NFI op dit moment doet, is controleren of het DNA-materiaal, of het klopt wat er is onderzocht. Dat doen we altijd. Op het moment dat er een verdachte wordt aangehouden in elke zaak, wordt die verdachte opnieuw bemonsterd. Er wordt opnieuw DNA afgenomen via wangslijm, dus via het wattenstaafje. En dan wordt dat opnieuw onderzocht om te kijken of alles klopt. Ja. Er is dus DNA-materiaal van die verdachte aangenommen. Hoe lang duurt het voordat die tweede uitslag er is? We kunnen dat binnen 4 tot 6 uur doen. Dat is heel snel. Het klinkt voor mensen vaak wat langzaam, want mensen denken dat DNA-onderzoek dat inmiddels zo gemeen goed is dat dat heel snel kan. Maar dat is echt heel snel. Wereldwijd gezien ook heel snel om tussen de 4 en 6 uur met een uitspraak te kunnen komen. Ja, en dat DNA-materiaal, het nieuwe DNA-materiaal is juist bij de verdachte aangenomen? Ik weet niet wanneer dat is afgenomen en het is ook aan het Openbaar Ministerie om uitspraken te doen op het moment dat er meer over bekend te maken is. Ik kan dat helaas niet doen.